Ja, dit is een heugelijk moment. Ja, een hartstikke mooie vrijdagmiddag, 10 oktober. We hebben net uitslagen van de BIS, draagvlakmetingen, de bedrijveninvesteringszones. En daar de wettelijke bepalingen, 1 keer in de 5 jaar, de stemmingen die daarvoor nodig zijn, die hebben we doorlopen. En alle bedrijveninvesteringszones in Roermond zijn glansrijk geslaagd. Na 5 jaar? Ja, na 5 jaar. Elke 5 jaar is dat verplicht om opnieuw die draagvlakmetingen te doen. En het is fantastisch om te zien dat bij 5 van de 7 bedrijveninvesteringszonesgebieden in Roermond er een hoger scoringspercentage uitgekomen is dan 5 jaar geleden. Dus dat zegt iets over de samenbinding op de bedrijventerreinen en in de retail-investeringszones, ook de BIS Binnenstad en de BIS Zwalmes Centrum. En dan daarnaast nog 5 bedrijventerreinen. Als je zo'n hoge scoringspercentage haalt van gemiddeld 87%, waarvan dus 5 gebieden fors hoger scoren dan 5 jaar geleden, ja, dan is dat een fantastisch resultaat. En dan zegt dat ook iets over de economische koers die de gemeente momenteel vaart. Ja. Ja, nu zei u in een toespraak tegen de leden, laat ik het maar zo zeggen, van ja, ga nou niet iedereen individueel naar huis, maar doe samen dingen. Ja, dat vond ik op het laatst, dat leek mij een goede oproep, omdat dit is een heel intensief traject geweest van ongeveer een jaar tijd, september vorig jaar tot en met oktober nu. Het eindigt met die stemming, maar dat is een heel intensief proces. En wat ik heb mogen zien, in de periodiek overleggen met alle bedrijveninvesteringszones, de vertegenwoordigers, want je gaat niet met 40 mensen vergaderen, maar dat daar heel veel gelijke onderwerpen zitten. Die je weliswaar op een bedrijventerrein misschien anders aanvliegt dan in een binnenstad. Maar de wijze van aanpakken en de manier waarop je daar de koers uitzet, daar kun je van elkaar leren. Dus ik heb de leden opgeroepen, de BIS-besturen opgeroepen om dat vast te houden. Ik zal daar zelf ook op letten dat dat gebeurt. Niet vanuit de negatieve, maar vanuit de positieve kans. En dan heb je zo'n beetje de 80-20 regel, zoals ik dat altijd zeg. Als je 80% samen kunt doen en je houdt 20% ruimte voor wat lokale jus, dan heb je de aanpak gelijkwaardig en dan hou je elkaar steviger vast met zo'n fantastische uitslag. Ja, nu hoor je wel eens in de buitenwijken zo van, waar zijn wij nou hoor? Ja, waar zijn wij nou? Kijk, het is wel goed om even te vermelden dat bijvoorbeeld die kerstversiering in de binnenstad of de schoon heel veilig van een bedrijventerrein of de nieuwe borden die nu op de bedrijventerreinen komen, dat is dus met geld wat de bedrijven en de ondernemers zelf bij elkaar leggen. Dus daar gaat geen euro belastinggeld naartoe. Wij fungeren als gemeente als doorgeefluik. Maar de ondernemers kiezen hun eigen bestuur. Wij toetsen als gemeente de jaarplannen of daar ook alle wettelijke dingen in zitten en of dat aansluit bij het gemeentelijk beleid. Maar voor het overige zijn het middelen, dus euro's, die zij zelf inleggen en waar ze dus zelf over beslissen wat ze daarmee doen. Dus dat is een fantastische vorm van een laagdrempelige democratisch grondbeginsel dat men zelf bepaalt wat er met die euro's gebeurt. Dat is een fantastisch uitgangspunt. Meneer Smits, u moet ook een tevreden mens zijn vanmiddag. Ik ben zeer tevreden. En zeker als je een score van 80% haalt. Dat betekent dat het leeft bij ons op het industrieterrein. En dat de ondernemers zich samenpakken om te komen tot gezamenlijke resultaten. Dus ik ben een tevreden mens. Nou, heeft dat veel moeite gekost? Nou ja, we hebben natuurlijk wel ambassadeurs op pad gestuurd. Dat is vanavond ben ik ook eerder aan gerefereerd. En voor het park bij ons was ook een ambassadeur op pad. En die heeft daar wel de nodige energie in gestoken. Maar blijkbaar en het heeft wel voordelen gehad, of resultaat gehad, zo moet ik het zeggen. Ja, hebben de ondernemers, of voelen de ondernemers nog heel veel dingen die moeten gebeuren? Nou ja, moeten gebeuren. Kijk, op zo'n park in Roerdalen daar, als je het hebt over connectiviteit, dan heb je het over veiligheid, dan heb je het over duurzaamheid. Ja, moet dat? Ja, duurzaamheid, dat moeten we natuurlijk op den duur. En als je daar kunt samenwerken met alle partners daarbij, dan is een collectief natuurlijk wat makkelijker dan het individu. Ja. Ja, kunt u eens een paar dingen uitlichten die echt wel bovenaan het lijstje staan? Ja. Nou, we gaan via OML in ieder geval pakken we de revitalisering op van het park. Duurzaamheid en het beschikbaar houden van water, daar is OML nu mee bezig. Daar hoort ons park ook bij. Ja, verduurzamen, dat is sowieso een issue, dat is al een wettelijk kader. Ja, en dan de uitstraling van het park zelf, ja, daar zijn alle ondernemers volgens mij bij gebaat. Ja, is dat dan allemaal moeten? Ja, wettelijk, duurzaamheid, dat moet je, maar al het andere is natuurlijk wel een gekoesterde wens. En u blijft daar bovenop zitten? Uiteraard, we hebben regelmatig contact. We hebben ook onze bedrijven contactpersoon en wij spreken onze ondernemers regelmatig. Daar waar het kan proberen wij natuurlijk te faciliteren en de ondernemers te helpen met hun bedrijfsvoering. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door de horecadiensten van Cox & Co. Happy to serve you sinds 1926. En OnTime Roermond.